zie... Oh, kijk. Hallo. Goeiedag. Goeiedag. Ziet je van de vlindertuin? Ja, zeker. Die meneer kijkt een beetje argwanend. Hij vertrouwt het niet. Nee, die zit te denken, denkt de man, dat ken ik volgens mij. Ja, ik ook wel. Ja, die kennen hem wel. Ja. Het is, ik ben hier, nou, toch alweer een paar jaar geleden geweest. Zus wel. Toen zag het er, en dat was toen voor de radio, hè? Ja, toen zei ze van ik kom nog eens ooit een keer terug. En tussendoor is ze bij Amra geweest met het peert. Ja, dat ken ik wel. De dochter van Grietje. Ja. Ja, Ja. en Grietje zien we toen met onderweg geweest. Ja, die is net moes trouwens. Oh, Ja. hoe is het? Ja, goed. Ja? Bas is het, hè? Ja. We hebben elkaar toch op Facebook, of niet? Ja, zeker. Kijk, ja. kijk. Hi. En door wil ik het ook bij haaien. Ja, verder goed. Ik weet niet wat hij bedoelt. Nee, verder. Nou, ja, kijk, wij wonen dus in de buurt. En ik wist dat hij de vlindertuin was. En ik zie zo af en toe nog wel eens wat voorbij komen op Facebook. Ja. Het is een verschil van dag en nacht. En wat vind je het verschil dan? Het is allemaal veel uitbundiger geworden. Maar even vooral duidelijk, we zitten niet stil, hè. Jawel, je zoet net stil. Ja, Je begint nou in één keer te bewegen, maar je zoet echt stil net. Ja. Wat heb je vandaag gedaan? We hadden werkenverleg. Ah, oké. We hadden werkoverleg en nog wel een uur in de tuin werken, zodat elke zaterdag en op maandagmorgen doen. Ja. En dan door de week, de mensen die nog tijd hebben, die doen dan in het Burgerbos, want dat duurt THB, hè, met die bomen erachter. Die doen dan... Welke buren precies? Nou, als je de wei van Grietje is en van Ambra, daarachter ligt nog een wei met allerlei bomen. Oké. Dat is het Burgerbos, dat hebben we als actief Groen Belfort ook opgezet. Dat ken ik. Noem nog even de club. Actief Groen Belfort. Kijk, want dat zien mensen uit de dorp die zich druk maken voor een stukje natuurontwikkeling en recreatie ook. Ja, en leefbaarheid. Kweken van bewustzijn. Ja. Goed voorbeeld doet volgen. En biodiversiteit stimuleren. Ja, dan denk ik bij mezelf, dat kan ze niet druk genoeg benoemen. Nee, zeker niet. Dus kijken hoe we dat kunnen doen met de basisschool. Nou is er een heel mooi verzorgingshuis gekomen hier, 50 meter verderop. Oh, is dat niet toch? Ja, daar ja. Meer zo'n blok is dat? Ja. Ja, dus ook zo net gezellig boete zetten. Ja. En die mensen betrek je hier? Nee, die zien nou pas komen wonen. Dat is net geopend. Dat is net geopend. Dus. Ja. Maar die wilt je er wel een beetje bij betrekken? Ja, zeker. die hebben zich ook gemeld al. Dus, oh ja? Ja. Zo van, kennen we hier eens ook door de wegen, die kan met die mensen komen en dat soort dingen. Oh, heerlijk. Ja. Want er is een poort, maar is het in principe vrij toegankelijk? Nee, in de weekenden zijn we op van april tot oktober. Oké. En op afspraken. We hebben telefoonnummers, we hebben een website, daar kunnen mensen contact opnemen. Zelf weer dat ze geen angst wil. Dus als ik wil met mijn vriendinnengroepen een keer heen door de vlindertuin, dan maken we het op. Oké. Hoe is het met de vlinders? Ja. Toen keek ze heel bedenkelijk, maar weet je ook. Nou ja, ik heb ook van de natuurbasis, dus heel weinig vlinders zien we. Terwijl het zo'n 2 jaar geleden, toen we, of 3,5 jaar geleden zijn we dingen begonnen. Hè, dat we in die periode door Noor hebben we toch zeker 24, 26 soorten dagvlinders van Nederland heen gehad. En nou? Heel weinig. Een paar. Een stuk in begin april heb ik er wel een paar gezien, maar dan helde het op. Wie kent dat? Is bijvoorbeeld een schorpioenvlees, dus, die zijn ook wel insecten, maar... Dat is geen vlinder. Nee. Nee, maar anders zul je wel schorpioenvlinderen. We hebben een vlindertuin, de vlindertuin, dat klinkt heel vriendelijk ook voor iedereen, een vlinder, mooie kleuren. Maar het is natuurlijk niet alleen maar voor de vlinders bedoeld, het is ook voor de bijen en de hommels. Vandaar dat we ook zo'n mooi insectenhotel hebben. Waar ze heel veel bedrijvigheid is, maar ook door zien we veel minder bijen en hommels als de afgelopen jaren. Wie komt dat? Ja, we zien ook buim die moeten groeien. En die kunnen alleen maar groeien als ze die met bestrijdingsmiddelen... Er zijn gebieden bij waar ik van weet van Grietje, op het moment dat ze die landerijen besputsen, zoals ze aan de andere kant insecten doen. Ja, ik denk dat dat wel is waar we mee bezig zijn allemaal. Dat is toch wel heel
Het is de heel realiteit. bizar eigenlijk dat ze Ja. dat het nevenijn Ja. moet bestaan, maar dat ze er ook wel weer zoveel ellende van Ja, ondervindt. ja, dat is wel. Ja. En dat dit meteen indirect ook op de jonge vogel. Een paar jaar geleden zo tegen een grasmussen of een roodstaart daar was gezien, dat zien we ook allemaal niet meer. Dus het is echt wel in het kakken, in het leveren. En kent ze door met zo'n ondernemer niet over praten? Heb je dat geprobeerd? Nee. We hebben wel eens aan mensen heen gevraagd van wat gebruikt ze nou eigenlijk voor grij. Ja, dan kun je toch wel algemene antwoorden. Maar ja, dit is zijn bedrijf, hè. We hebben wie zijn maar een... Toegelaten spuitmiddelen. Hè. ja. Dus, We hebben luus in de planten zitten. Ja, en een boom met luus kan ze niet verkopen. Dus daar moest wat aan doen. Nou, er is een boomkweker hier achter ons. Die heeft 4 hectare boom aangeplant voor zijn bedrijf. Ja. Dan gaat de bedrijvigheid voor De natuur. de natuur. Dat is eigenlijk wel bizar, want de kweeks natuur. Ja. Maar Ja. daar helpen ze het ook. Dat is een grootje. Ja. Maar toch staat de vlindertuin er prachtig bij. Ja, dat vingen we ook. Maar er zitten toch nog wel biertjes. Zo goed kieks. Het klinkt wel. Nee, dat is goed kieks, maar het zijn beduidend minder aantallen als een paar jaar geleden. Ja. Voor 2 jaar geleden of 4 jaar hebben we heel veel wildgroei gehad. Het is zo bomvol met springkanen, met de gele wespen in en ik weet niet wat er allemaal zo. Het was veel meer bedrijvigheid. En dat is echt wel een stuk minder. Tenminste, nou, of het moet nog komen, ik weet het niet. Heb je nog iets leuks te melden? Ja, Ja? ja. Door dit geen komt, kunnen we weer een beetje PR maken voor hoe moeilijk het is als we met een aantal mensen samen dit huis. Hoeveel mensen heb je? Ja, ongeveer 12, 13 man hebben we. Oké. Vrouwen, mannen. En ja, we komen hier bijeen met een tas koffie, een stuk cake, fly. En door de week ontmoeten we elkaar ook. Ja, dat is ook een ontmoetingsplaats. Kent ze de verhalen kwijt. Sommige mensen zien weduwnaar of weduwe. Die hebben hier weer iets omhang. Er wordt gelachen, er wordt ook serieus gekald over de problemen van de wereld natuurlijk, maar over ook problemen van Belveld. Maar we zijn van name trots op wat we hier doen zijn. Daar zijn we enorm trots op. Ja. Wanneer is het begonnen? Dan moet je even kijken, wat was het jaar? 19. 2019. Ja. En toen was dit, aan de voorkant van de weg, kon ze niks zien. Er was eindige groene wand met buim. Er was ook, het gras stond tot zo hoog en toen zijn we gewoon begonnen. Ja, ook vooral met mensen hoe het België gevraagd gekend, zoals helpen met een stuk grond vrijmaken van een onkruid. En de ene helpt zich met dit, de ene helpt met dat. We hebben tekstbordjes ontworpen. Ja, en hierdoor helpen ons mensen met een waterpomp. En dan langzaam, ja, hebben we dus wat Dre ook zegt, wie hebben dit verder steeds ontwikkeld. En dat is prachtig om te doen. Toch nog. Nee, dat is altijd prachtig om te doen. Oké. Nee toch? Oké. Daar geniet ze van. Heel goed. Nee, Daar ja. geniet ze van. Als Ja. ze er zelf niet van geniet, dan moest er niet aan beginnen. Want dan heeft het geen zin. Dan hield ze het niet vol. In de zin van de oren die ze erin steekt. De krijgt er natuur voor terug. De krijgt er wat contacten mee terug. Wat brood mee terug. Wat sociale contacten mee terug. Ja. En daar moest ze voor doen. En voor de omgeving. Voor de, Zit er ook jong volk bij? De jongste vanaf is... vanaf 55 denk ik, zoiets. Oh ja, dat is best jong. Ja, ja. ja, En de Zet- aarts, Hè, Bas? Hè? de aarts is in de 80. Dus, Ik ben ook 55 plus. Ja. ja, ja. Net. Dus ik nog niet aan te zien, maar dat Oh, komt dank je. wel. Dat komt wel. Dank je. Ja, de aankomende week of de week erop de week niet komen hier de kinderen van de basisschool Komijn met de groepen 1, 2 en 3 en die kregen educatieve les. Dat doen we om die kinderen zo jong mogelijk mee te nemen en hoe mooi dat het kan zijn. Is dat ook structureel? Dus Ja, die dat komen om de zoveel tijd komen? Elk ja, jaar, terug, elk jaar rond komen ze al deze terug. tijd, Ja. Ja. En één keer per jaar hebben we met IVN Stijlhand doen we de nachtvlinders in kaart brengen. En dan komen hier ook jonge gezinnen met hun kinderen. Ja, die vinden het fantastisch om te doen. Ja, en daar geniet ik ook van. Ja. Toch? Want de iPad en de televisie is geduldig, dat is ook fijn, maar dit is echt. Ja. Hier huurt ze de veugeltjes fluiten.
De A73. De A73 flat ook. Nee, maar even samenvattend. Ik heb dus in die paar jaar de ontwikkeling nou gezien. Ja, het is een pareltje voor Bijlveld en daar moet ze best trots op zien. Ja. En volgens mij ziet je dat ook wel, hè? Jawel. Daar zijn we ook trots op. Ja.